Bij het kruidvat zagen we ooit zo'n klein plateautje met een kerkje en 4 huisjes staan. We zeiden, ach, dat is leuk, laten we daarmee beginnen. Nou, zo is het uitgegroeid. Steeds weer wat kopen. En dan begint hij, hè, met een op de marktplaats zoeken en op kerstdorpen. Ja. En zij is groeit tot nu nog een meter. Ja. Ik denk in 2008 dat het toen begonnen is. Ja. En dan zie je om je heen dat de mensen zeggen, hey, die hebben het volle mooier. Ja. Ja, dat willen wij ook. Ja. En zij is groeit. Ja. Het is nog krek net uit de hand doen. Net niet. Nee. Ik zet alles klaar. Ik haal je alles uit de berging. Ja. Dat komt hier in een hele kamer te staan. Nou, dan kun je geen visite meer hebben. En dan sorteren. Want wij weten net meer precies wat we dan hebben. Omdat we in januari nog een hoop dingen weer bijkepen. Omdat het dan zo goedkoop is. Dus stallen we alles uit. Ik zet de tafeldel. Nou ja, dan het piepskum erop. En dan beginnen we, een beetje in te delen. Dit maar daar. We zetten alles del. We halen alles er weer aan. En zo langzaam groeit dat. Ja. En de bouwtijd zelf is 5 dagen. Ja, ik bedenk het en jij voert het meestal uit. En als je het toch verkeerd neerzet, dan verander ik het weer. Ja. Ja. Nou, Ellie had de ideeën daarover, de invulling. Ja. Die let volle meer op de details. En Benny, en wat een goed duo had het op het del zetten van dit prachtige geheel? Dit hier wel. Het is vorig jaar helemaal anders gegaan. Ja, we hebben wel eens, dit hier is het heel goed hier. Ja. Maar Ellie is vorig jaar, een jongen op bergje zonder wel terug te zeggen. Ja. Waarom hier dat? Een verschil van mening Verschil van hoe mening, het ja. bouwen. Ja, dat gebeurt ook wel. Maar dit jaar net, het ging Nee, dit perfect. hier heel soepel. Ja. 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 Nou, het huis wat in de fik staat, dat is net goed oplezen, dan sjost het eigenlijk net. Die bungee jumpers daarachterin, en die bergbeklimmers, De vosjes. en de vosjes in de bergen, In de de bomen, beren in ja. de bergen. Dat show, had je de balans erin, show het net. Nee. Maar had je de tweede of derde keer de balans erin, Dat staat er ook. best, je denkt nog Ja. wat. Meestal, tweede week in januari. Ja, zoiets. Eind januari. Ja, eind januari. Dan ruimen we het weer op. Ja.